hij zit in het greppeltje, ik zie hem zitten namelijk. Daar gaan ze, daar gaan ze. Ja, hij gaat aanvallen. Hij ligt in het greppeltje. Hoezo gaan ze niet echt weg? Omdat ze het niet in de gaten hebben, ze snappen het niet. Ze kan wel gewoon helemaal afzoeken. Ja, alles. Mijn hart bonst echt als een malle. Dat we dit kunnen filmen, schatje, dit is echt heel bijzonder. Ze pikken het niet, ja, dat hij doet. Hoor je dat blaffen van die vinger? Hoezo blijft ze allemaal staan? Omdat ze het niet snappen, denk ik, of zo. Ze durven niet, hè.